In de avond van 25 september 2017 heeft verdachte opnieuw het mes ter hand genomen en heeft hij zo'n 1,5 uur lang op de overloop rondgelopen met het idee om zijn ouders te vermoorden. Verdachte bevond zich op een plek uit het zicht van degene die de trap op zou lopen, achter het traphekje. Op het moment dat zijn vader boven kwam, stak hij hem meteen gericht in de hals, met de bedoeling om hem te doden. Hij deed hetzelfde met zijn moeder, die even later boven kwam. Nevens de rechtbank had de jongen kil en berekenend handelen. Kijk, iemand die in staat is om zijn ouders neer te steken, daar verwacht je inderdaad van dat hij vrij cool en berekenend is. Aan de andere kant, wij zijn er niet bij geweest. Wij hebben toen niet in het hart van de jongen kunnen kijken. Maar de daad die hier heeft plaatsgevonden is natuurlijk van een temperatuursniveau die ons doet huiveren. Zijn advocaat, Robert Snorren, is het net eens met het beeld van een koelbloedige moordner. Ik denk dat er gedurende lange tijd sprake is geweest van onmacht, radeloosheid, depressiviteit. En dat de sfeer is waarin deze feiten uiteindelijk zijn gepleegd. Hij zou zijn plannen ook hebben gedeeld met zijn omgeving. Hoe interpreteert u dat? Want daar tilt de rechtbank ook zwaar aan. Het gaat vooral om berichten op social media. En ik denk dat daar zeker in de scene waarin mijn cliënt veel contacten had, de games, dat daar allerlei dingen worden gezegd waarvan je als volwassene moet afvragen in hoeverre dat allemaal serieus is. De jongen maakt na zijn zelfstraf naar een jeugd-TBS-kliniek. Daar kan er maximaal zo'n hier behandelen worden.